bijna voor... Wat? Noah! Kan je de deur dicht doen alsjeblieft? Oké. September is bijna gedaan. En oh my god, ik ben zo blij. Maar echt zo blij. En niet gewoon... ja nee, ik ga niet meer naar school. Dus het is niet van... Ja, die eerste maand van school is gedaan. Nee. September is de spinnenmaand. En ik heb daar heel slechte herinnering mee. Maar gaan we al eens een keer aan de video beginnen. Ik ga er niet veel tijd mee verliezen. Haha. Oh my god, ik heb iets te vertellen vandaag. Ik wou er al een tijdje video over maken, maar het is van alles tussen gekomen. Dus ja, doe ik het nu gewoon. Kan het nog net doen, want de maand is net nog niet voorbij. Maar ik ga eerst iets anders zeggen. Een tijdje geleden ben ik dus naar M&M geweest. Jullie gaan dat misschien wel gezien hebben, overal. Ik heb dat overal een beetje gedeeld. En daar heb ik iets gedaan dat ik dus nog een keer van mijn bucketlist mag scrappen. Het was de tweede keer dat ik daar mocht gaan. De eerste keer was ik daar met Saka. En dat ging toen over mijn verhaal over mijn papa dat gestorven was. En dat mijn stiefpapa zo die erbij kwam. Super tof, echt waar. En dus heb ik nu voor de tweede keer mogen gaan. En dat was samen met, terug met Saka, met Kefser en met haar beste vriendin. En dat was dus gewoon een beetje vragen beantwoorden en gewoon super random doen. En dat was heel erg leuk. Ik heb mij echt geamuseerd. Merci Caroline en al de rest voor het zo leuk te maken. Ik vond het echt super tof. En zeker omdat ik daar iets mocht doen. De mensen die luisteren, de luisteraars dus, mochten namelijk liedjes aanvragen. En er is van alles aangevraagd geweest. Maar op een gegeven moment was er niet echt iets speelbaars dat aangevraagd werd. Alles was al gespeeld of zal misschien niet staan of gelijk wat. En dus zeiden ze van, kijk Bo, heb jij geen liedje dat je wil aanvragen? Of iemand anders in de studio die een liedje wil aanvragen? Ja, en ik zo natuurlijk voor het laag zei, ja, dit Pokémon liedje mag meezingen, En natuurlijk is dat gebeurd, dus super fantastisch. Een van mijn dromen. Allee, ik heb die droom nog niet zo lang, maar ik wou zeker het Pokémon liedje een keer zingen. Oftewel op de radio, oftewel op tv, of gewoon ergens op een plaats dat te random is voor woorden. Ik heb het eens mogen zingen op de radio samen met de rest. En dat is natuurlijk gefilmd, want ik heb mijn camera altijd bij op zo'n gelegenheden. Dus ik ga jullie dat nu vlug even tonen. Geniet maar, haha. Ja, Pokémon nummer is aangebracht, jongens. Wat moet ik daarmee? Wat moet ik daarmee? Gewoon laten zingen. Dat laat ik aan jullie over. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch up, it's you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch up, our hearts so true. Our courage to pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon, gotta catch them all, gotta catch them all. Dat is echt genoeg geweest, jongens. Dat kan ik schrappen van mijn bucketlist. Ja, dus super tof en super vals, maar dat was wel fantastisch. Ik voelde me zo goed op dat moment. Ik was zo blij en mijn avond kon gewoon niet meer stuk. Als je dat gehoord hebt, shout-out naar u, want dat wil zeggen dat je bijna heel de aflevering geluisterd hebt. Het was 2 uur lang. Ja, dat is tot daar. Ik ging dat dus ook vertellen en dat is nu dus gebeurd. Maar waarover gaat deze video? Iets heel anders. September is bijna voorbij en ik ben daar zo blij mee. September is de spinnenmaand. En ik ben echt super bang van spinnen. Ja, dus ik heb namelijk arachnofobie. Of hoe spreken ze dat uit? En ik denk dat veel mensen staan, maar ik ga nu echt niet liegen. Maar ik denk dat niemand dat heeft zo erg like ik. Iedereen is wel bang van spinnen, bijna iedereen. Sommige mensen gaan daar echt crazy dingen voor doen. Maar bij mij is nog iets erover. Ik ben echt een psycho als het op spinnen aankomt. Ik heb bijvoorbeeld al deuren kapot geslaan. Mensen bloedkrabbels gegeven. Like ding gebroken. Ik heb zelfs als spin hartattacken laten bezorgen. Ik ben gewoon echt te bang. En dat komt gewoon omdat ik getraumatiseerd ben in mijn jeugd. Toen dat ik namelijk nog een kindje was,
lag ik dus te slapen. En 's nachts had ik dorst. En ik kwam wakker. En ja, ik wou dus drinken. Dus ik doe mijn licht aan. En er zat zo'n joekel op mij. Echt waar. Wauw. Als die niet zo groot was. Ik weet niet wat echt. Ik was nog maar zo groot. En die spin was zo groot. En ik was zo bang. En echt, ik begon te roepen en te tieren. En sindsdien is die angst voor spinnen nog veel erger geworden gewoon. En kan ik soms echt, ja, dat gaat gewoon niet. Ja, ik ben er gewoon zo bang van. Ik ben echt de grootste pussy dat er is. Like, ik zou bungee jumpen. Ik zou van de Eiffeltoren springen. Ik zou alles doen van avontuur. Zet mij op gelijk welke attractie in een pretpark. Ik ga daar niet bang op zijn. Maar spin, wauw, dat is... Het is nog erger dan duiven zelfs. Duiven, die angst heb ik min of meer overwonnen. Maar spin, dat is iets dat niet kan. Nog een klein verhaaltje. Ik was een keer op het toilet beneden. En er was een spin. En wij hebben dus zo'n gleuf onder onze toiletdeur. En die spin was gewoon onder die gleuf gekomen. Dus die was in het toilet. Dus je kunt pezen hoe hard dat ik dat bij me ging roepen. Ik had die deur gewoon zo hard te slaan dat die is opengevlogen. Ook al was die zo half op slot. Mijn stiefpa wou die spin dan komen dood doen. Maar die spin was al dood. Die spin bewoog niet meer. Like, we hebben daar tegen geport. En die spin bewoog gewoon niet meer. Dus ik heb de spin gewoon een hartstilstand bezorgd. Door zo luid te roepen. Dus je kunt denken hoe erg dat was. En ja, zo luid roepen. Het was namelijk ook 6 uur 's ochtends. Dus mijn buren kwamen eigenlijk gewoon legit vragen van... Ja, gaat alles wel goed met haar zo'n roep? Wat is er gebeurd? Ja, oké, dat was er dus gebeurd. Er was dus een spinnetje in het toilet. Maar het was dan een groot. En eerlijk, hij was kapot lelijk. Maar echt kapot lelijk. Dat is allemaal gebeurd. En dat is al een jaar of 2 geleden. En toen hebben we wel veel spin gehad tussendoor. Maar nooit dat het zo erg was. Maar deze maand. Dat is zo'n 3 keer in 1 keer lijkt. Ik denk dat dat de ergste maand van mijn leven is op vlak van spin. Zoals dat jullie niet weten, schrijf ik. Ja, ik heb dat nog nooit echt verteld. Oké, in een vorige video heb ik dat kort even vermeld. Maar ik schrijf veel. Ik plaats dat niet online. Misschien dat ik daar later nog iets mee ga doen. Los daarvan, ik was 's avonds dus aan het schrijven. Allee, het was nog redelijk vroeg en ik zat al in mijn bed. En ik was aan het schrijven. En dus mijn schrijflampje lag aan. Dus heel mijn kamer is donker. En mijn schrijflampje is echt zo een klein bureaulampje. Zo'n ledlichtje dat zo echt alleen maar mijn boekje verlicht. Mijn deken lag zo half op mij. Dat lag op 1 been. En mijn benen zaten zo geplooid. Weet je wel. Want ik zat zo neer. En ik zie zo'n zwarte schim in mijn bed. En ik zo van oké, nevermind. Dat is gewoon ja, mijn suikerstem misschien lag. Dan heb ik soms zwarte plekken op mijn ogen. Dus geen zorgen gemaakt. Maar iets later. Wauw. Ik zie daar ineens van onder mijn been. Van onder mijn deken. Zo eentje komen. Maar jongens, toch in mijn fucking bed, hè. Kun je dat geloven? Ik spin ga nooit in een bed. Die zat gewoon in mijn fucking bed. Onder mij. Je kunt denken hoe dat ik geroepen heb. Ik ben niet beginnen roepen alleen. Ik ben beginnen wenen. Ik heb hier echt zitten wenen. Ik zat te hyperventileren. Ik had geen adem meer. Mijn stiefpa is gekomen. Ik zat gewoon, ja... Ik zat paf. Ik heb hier toch gewoon 3 uur zitten wenen in mijn bed. Ik lieg echt niet. Mama, hij weet dat het zo is. Zet het in de comments, mama. Dat ze mij geloven, want ik heb echt zitten wenen. Het is echt niet normaal. Zo bang ben ik. En dus ik dacht, dat gaat het laatste zijn. Ik dacht toen, ja, ik heb mijn jeugdtrauma herbeleefd, dat is. En toen ging er een video over maken, jeugdtrauma herbeleefd. Maar ondertussen, wat is er ondertussen nog gebeurd? Zoveel. Ik ga eerst iets anders vertellen tussendoor. Mijn mama en ik, wij hebben een speciale haven. Wij hebben een 6e zintuig. Dat is niet normaal. Maar dat is echt raar, hè. En mijn stiefpapa heeft ook al een beetje geërfd van ons. Ik ga een keer kort vertellen. Mijn mama lag te slapen in haar kamer. Alles was donker. Je kon niks zien. En zij werd ineens wakker. Zegt ze, ja, ik hoor hem lopen op de muur. Zij doet haar licht aan, er zat gewoon een spin op de muur. Oké, je kunt denken dat dat toeval is. Maakt niet uit. Maar ik geloof erin. Mijn stiefpapa zat s'avonds aan tafel, weet wel, zijn voetballotto in te vullen. En ineens zegt hij, ja, klopt hij achter mij op de grond. Hij zat neer, like, hij heeft geen ogen op zijn rug. En hij draait hem om en er zat gewoon een fucking spin op de grond. Like, dat is fucking raar. En ik ook. Ik was op het wc. Ik zat heel de tijd te denken, fuck, als ik uit het wc kom, er gaat daar een spin zitten. Er gaat een spin zitten. Als ik uit het wc kom, ben ik heel zeker. Ik ga uit het wc, zat dat wel eens zeker. Maar echt, maar dat is niet normaal. Dat is gewoon echt raar. En op de duur ga je daar zo hard in geloven. Maar shit, ik kan dat echt voelen. En dan zit je bijvoorbeeld in je bed of leek waar. En zit er zodanig aan te denken. En omdat je er zodanig aan denkt, gaat er een komen. En oh, ik kom echt over like een psychopaat, ik weet het. Maar wat dat er is bij mij is gebeurd. Ik ging naar boven op de trap. En ik had iets van, shit, er zit hier gewoon een. Er zit hier gewoon een. En ik ga de trap ineens. En naast de trap is er een muur. En ik draai mij om. En ik heb gewoon oogcontact gemaakt ermee. Ik heb er gewoon oogcontact mee gemaakt. Ik keek met alle 8 zijn ogen recht in mijn ogen. En ik was fucking bang. Ik was kapot lelijk, man. Echt. En nee, dat was zo eng. En ik heb bijna van de trap gevallen. Ik heb nog nooit zo rap boven geweest, denk ik. Echt waar. En nu komt de ergste van al.
Misschien ga je te zien hem op mijn Snapchat. Ik ga dat even een keer tonen hoe dat eruit ziet bij mij. Maar kijk, dus dat is mijn bed. En dan daarboven heb je de muur. Die gaat zo schuin. En dus ik lag in mijn bed, super rustig. Maar daarvoor hadden we dus al 2 spinnen doodgedaan in de living. Dus echt waar. Ze zeggen dit jaar dat het jaar was van de meeste spinnen en de grootste. Maar ze liegen echt niet. En we hadden er dus al 2 doodgedaan toen. En geloof mij, ik lag in mijn bed. En het was donker. Weet wel, ik lag zo half te slapen. Maar ik kon niet echt slapen omdat ik nog bang was van die beneden gewoon. Ik was daar nog niet heel over. En ik dacht het gewoon. Ik zeg ja, ik voel het. Het zit hier boven mij. Maar ik dacht ja, bol, dat kan niet. Maar ik dacht nee, het zit echt hier boven mij. Ik zweer het. Ik doe mijn fucking licht aan. Zo ver van mijn hoofd was er eentje boven mij. Ik zag hem lopen met al zijn poten. Hij was aan het wandelen op mijn muur. En hij was naar mij aan het kijken. Ik dacht van fuck, nee dat kan niet. En ik was weer aan het roepen en echt aan het wenen. En ik had geen pyjama aan. Ik zweer het, ik zat direct daar. Mijn stiefpa geroopt, maar oh nee, dat was zo dramatisch. En ik meen dat nu echt, hé. Ik kom nu echt over een gestoord wijf. Dat kan mij niet schelen. Ik heb heel de nacht wakker gezeten en ik heb nadien 3 nachten gewoon niet geslapen. Ik ben oververmoeid geweest die week. Ik heb 3 nachten niet geslapen omdat ik zo getraumatiseerd ben. Ik heb heel de nacht wakker gezeten met mijn ogen open, met mijn lichtje aan, niks geslapen. En echt, dat waren de ergste 3 nachten van mijn leven. Ik zeg, ik ga er maar een video over maken, dat jullie nog een keer iets bijleren over ik. Je weet wel, ik bang ben van spinnen en van duiven, maar nu weet je dus hoe diep dat zit. Ik vind, God heeft geen fouten gemaakt, behalve het racisme en de oorlog en de spin. Het is echt, het is echt erg. Waarom spin? Waarom? Oké, je zit een insecten op in je huis, maar ik heb liever dat mijn huis vol zit met strontvliegen, dan dat dat vol zit met zo'n lelijke bolletjes met 8 poten. Ik haat spin, echt, maar echt haat. Ik ben echt paranoia daarvan, maar dat is niet... Dat is niet gezond. Dus oké, ja, dat is dan ook weer een keer verteld. Zijn je ook bang van spin? Geef dan zeker een blauw duimpje. We gaan een petitie starten. Hoe meer blauwe duimpjes dan we hebben, hoe minder spin dan er gaan bestaan. Abonneer u zeker ook. Want als je bang bent van spin, dan is ook iemand voor erover te praten. Dan heb je mij altijd. Dus abonneer u zeker. Dat kunnen we altijd praten over spin en onze trauma's delen. Goed! Oké, volg mij zeker ook op Instagram, want dat is misschien een van de enige Instagrams waar er geen foto's van spin gaan opkomen. Dus dat is super leuk. Als je andere dingen dan spin op je Instagram startpagina wilt, volg mij zeker. Ik ben gewoon echt bullshit aan het vertellen van wie je zet er nu een foto van een spin. Oké, veel mensen, maar het is niet dat jullie startpagina vol mij staat. Ik ben veel te veel aan het vertellen, het kan me niet schelen. Volg mij ook op Twitter, want daar ga ik al mijn beklag delen. Daar heb ik al veel getweet over spin en over alle andere dingen. Like zeker ook de Facebookpagina. De links staan hieronder. En ja, totdat ik er weer eens zie, met of zonder trauma's. Met 4 poten of met 8 poten. Maakt niet uit. Oké, het maakt wel uit. Liefst met 4, want ik ga het spinnen. Oké, doei! Never ever meet another cracker so frosty.